Dat plein ligt een beetje ergens te boven. Dat had met werkzaamheden te maken. Maar voorzien de gangmaker een beetje in de verte stoor. En ben ik begreep dat er bij dit goed familie komt, dat idee. Ja, klopt. Mijn vader heeft dat toen geopperd. En dat is toen, dat moest een symbool komen. De gangmaker. Maar dus is ook, dit zit bovenop de draak. En dat was eigenlijk goed het begin. We waren nog niet het vastelovens als Vereniging de Gangmakers. Maar in het begin hadden ze de draken. Een kleine groep, die noemden ze de draken. Maar om dat wel ook in ere te houden, hebben ze dus wel de gangmaker bovenop dat beeld, op de draak, laten maken door Jaak Waaien. Helaas is tenminste een paar jaar geleden overleden. En wie de gangmakers 2 keer 11 bestongen, hebben ze dat, heeft mijn vader dat geopperd om dat beeld te laten maken. En dat staat nu hier. Stond vroeger op het Raadhuisplein, een stukje verder. Maar de moest er weg. Weet even niet meer de regen. Weet ik even niet, maar... Herinrichting, dat soort dingen. Ja, zo gaat het geweest. En toen hebben we nog 1 plein over eigenlijk. En nu staat er hier, wie oppeling. En dat is misschien ook wel een idee, maar dat zal vast al ontplooid houden. Om heen gaat te doen met de vasteloven. Een opening, een afsluiting. De opening gebeurt hier inderdaad. Dus de 11e van de 11e werd dan met een 11 gongslagen is het tegenwoordig. Wegens geluidsoverlast in de kanonshirt achterwege gebleven. Waar de buurt net zo blij mee bent. Iets met trillen in je ramen enzovoort. Dus ja, dat is de opening van de vasteloven. De sluiting hebben we ook een apart evenement. Of ja, dat heet in de volksmond het flikkerspterre wij gewoon heten. Dus wij doen het dan om 10 uur. We hebben dat gaat vervreugd in plaats van 12 voor. Dat de mensen nog enigszins een beetje fit zijn. En dan werd hier ook afgesloten voor wie eerder aanwezigen een flikkerster een groot in de handje heeft. En het geeft een heel apart beeld. En dat is ook de laatste handeling van de prins. Hij gaat meestal op het beeld zitten en zwijgt. En wij doen de wijverdansen. Dat is een gebruikje in deze regio. De? Wijverdansen. Leg goed. De wijver is een leedje, ja, en de historie daarvan, daar is men ook nog steeds her aan het zoeken. Dat is een oudere munchleedje. En het gaat over ooit, wie ik het begrepen heb, over ooit lompenmen. Of die de lompen kan holen. En dat liedje werd eigenlijk traditioneel gebruikt met een speciaal dansje om de vasteloventje af te sluiten. En dat is bij een aantal dorpen hier in de buurt een gebruik. Oké, en is dat ook een beetje om bij de tronen weg te blijven? Dat moest dansen, daar is geen tijd om te grienen, zal ik maar zeggen. Nou, ik moet zeggen, en we hebben allebei een keer de eer gehad om op dat beeld te mogen zitten als prins Senior en met de afsluiting. En ik moet zeggen dat ze de tronen toch wel ik ga ze in huis staan. Dus en dan dansen inderdaad een beetje op dat beeld met. Maar ja, het hele volk hier zwijt zich eigenlijk uit. En dat is wel, dat duidt wel gaan met zich. Ja. Precies, hem zetten de prins bovenop dat beeld aan het eind van de vasteloven. Dat is zo gegoten gezegd, denk ik. Vasteloven is wel een onderdeel in heel wat echt leeft. En ja, ze moeten er ook van alles aan doen om het leventje hoor je. Dat gaat allemaal niet vanzelf. Maar we hebben best wel een cultuur als kieks wat ook qua leedjes enzovoort. Dat is een soort piketpaaltje staan van dat willen we toch in ere houden. En dat lukt eigenlijk hartstikke goed. En ja goed, van historie is een forense dorp. En ik vind het wel knap dat het gelukt is. Maar wat men uit het verleden ook voor onze tijd eigenlijk vind ik altijd knap gedaan in de dorp. De hoofd is niet geboren en getogen te zijn om prins te worden. Er zijn die mensen prins geweest die pas 4 jaar in het dorp wonen. En ik denk wel dat ze daardoor de hele tijd nu je aanwascrisis. En dat een van de elementen is wat men hier ooit. Dat is de omslag is de jaren 70 gekomen. Dat men zo van als we intern gericht blijven, dan redden we het niet. En dat is denk ik een hele goede zet geweest. Ja. Het Lu van Boete afnummer ook impulsen met, denk ik. Ja, klopt. Andere ideeën. Ja, Mijn vader is er voorbeeld van. Ja. Doe best wel een helder. Ja. Maar Ja, ik ben van Heil. Papa was van Remun. En het ook hier en daar een afgekeken van het stadse natuurlijk. En was een creatieve mens. En dat heeft hij in de een en ander wel teweeggebracht in het dorp. Ja, als ik dat zo mocht zeggen. Ja. Jarenlang voorzitter geweest. En wat ik net zeg, dat beeld. En dadelijk daar bij de put, de Beroog. 11 jaar later kwam die voorbij. Dus
Ja, laten we dat meteen behandelen. Want de aanwas voor Ongen moest ze natuurlijk ook verzekeren. En dat hij een eigen plek, begreep ik. Ja, dat is ook heel belangrijk. De jeugd, de toekomst. Dus staat het ook een beetje een symbool voor. De berg is het symbool voor de jeugd. De gangmaker, dat is eigenlijk het nu. En dan heb je draak, dat geeft eigenlijk een beetje de wortels aan van vroeger. Van hoe de vastelovend begonnen is. Dus vroeger, het heden en de toekomst. En ja, de berg is dus, daar moest er dus ook komen. Want het is belangrijk dat kinderen ook zo vroeg mogelijk in aanraking komen met vastelovend. Dus ja, was ook een idee van pap. Die hebben ook een eigen symbool nodig. En daarvoor is de berg gekomen, op de put. En dan nog even met Emiel door het seizoen zo. Het loopt al lekker natuurlijk, maar er komt nog van alles aan. Wat zijn dan, als jullie van Boetenavond een keer naar heel komen, waar moeten ze voor komen? We hebben de traditionele dingen. Een boontje oventje is al geweest. Maar we hebben bijvoorbeeld, en dat vind ik altijd een bijzondere, wij hebben Pekskes oventje is dat. En dat is Pekskes oventje is op vastelovens zaterdag. En ook over dat we iets, dat is gewoon eigenlijk een artiestenprogramma, zullen we zeggen, met externe artiesten. Maar het leuke daarvan is, want heel veel mensen zeggen, iedereen trekt weg naar de stad en dit en dat. Maar op een gegeven moment kunnen ze ook gaan boeken wat de jeugd leuk vindt. En wat gebeurt er dus? Dus dat wil zeggen dat op zaterdagavond de afterparty van de boetezittingen, de jeugd die uit de buurt komt hier terug en komt hier naar diezelfde artiesten kijken. En dat is gewoon een hele sfeervolle avondje, het ook een eigen karakter heeft. Dus dat is iets, dat vind ik best iets unieks wat de laatste jaren ontstaan is. Ja. Dus de luid zo rustig uitwaaieren, dan mag ze zich niet te druk van weten dat ze terugkomen. Ja, dat is wie een oud vastelovens weet je wel zei, van de honger moest ze boete krijgen, maar eten moest ze toe, dat idee een beetje. Ja. Benny had allebei al boven op dat beeld gezeten, hè? Ja. Werd het dan ooit nog zo leuk vastelovend dan toen? Jawel, ik geniet ieder jaar nog van de vastelovend. Het is natuurlijk totaal anders dat ze voorop moest lopen als prins. Dat maakt ze nooit meer met. Tenzij dat ze ergens anders is wonen en door nog misschien. Maar ik kan me niet voorstellen dat ooit geëvenaard wordt. Nee, dat krijgt ze niet meer. Hetzelfde gevoel kan ze niet meer terugkrijgen, denk ik niet. Je wil door net? Nee, dat is zo uniek wat ze dan met maakt. Dat blijft ze maar één keer. En nee, het is niet te evenaren. Dus dan geeft ze zich bemoeien met organiseren en dan vindt ze het zo. Ja. Dat is de andere grote hobby die er uit voortgevloeid is. En zeker dingen met organiseren, dat is ontzettend leuk om te doen. En geeft heel veel energie. Het vastelovens Monumenten-elftal.